Hier en daar hebben we behoorlijke hoeveelheden sjoen. Er was een van onze collega's die hier een dozen, die halen ze uit een kast en daar zitten overal in die het in plastic zitten en ze lieten de dozen vallen. En in eerste instantie kwam er één uit en daarna winden wel honderden. Bij zo'n grote pleeg jaren drastische maatregels. Al het papier in het gemeentehuis wordt uitzocht. Het jit of het jiskevet in of krijgt een behandeling met gamma-strion. Een soort van röntgenstrieling dat de bisten en eikens deel van gaan. Wij hebben hier beneden in het archief een hele grote voorraad archiefmateriaal van meer dan 100 jaar oud. En we willen net dat dat ontast wordt. Voor eerst binnen de insecten net in het oude archief ontroffen. Bisten maaien blijkbaar graag in het gemeentehuis van Burgum wezen. Een paar maanden lang weer de stimmers die het voor een soort oerleer zwargen. Dit is pech, want dit had niks met elkaar te krijgen. Het is net zo dat van die stemmaten wij papiervisjes kregen. Dus nee, dat is net, dit had niks met elkaar uit te staan. Er moet nog flink wat werk verzet worden op het gemeentehuis. Ik op afdelings dat het bestje net ontroffen is, wordt de boel toch ontrommen. Eigenlijk is het wel even goed om dit eens een keer te doen. Ik werk hier zelf nog net zo lang. Maar de meesten die hier al wat langer werken, die hebben de oren hier heel wat papieren verzameld. En nou ja, het is wel goed om eens even lekker op te roemen.